De letters Q en X komen net voor in het Friesk. Voor die klanken zit dus een orenwijze vinden matten om ze te schreeuwen. Sjoch maar naar aquarium en xylofoon. De letter C broekst ek net. In het Friesk schreeuwst was door jest. Café. Accu. Circus. Vanzelfs had het Friesk wel de combinatie CH. Maar die meestal net aan het begin van een woordbroeken. Gewoon woorden zullen wij dan ook oors schreeuwen moeten. De klank kan daarbij verrooien. De chocolade, chocolade. Champagne, wordt champagne. Chaos, chaos. Klik hier voor meer taalschetsen.